Ja, vrienden, weer even eventjes een bijdrage van huishoudelijke aard. Ik moet het gewoon jullie eventjes... Ja, ik wil jullie dat toch even laten weten. Hier, kijk, hier begint... Hier, kijk nou naar dit. Dit hangt dan bij ons in de boom. Dit soort verlichting. Dat hangt dan ineens in de boom. Zie het hangen daar? Die lampjes? Daar. Ja, goed. Ik laat dat allemaal gaan, weet je wel. En dat bemoei ik me daar niet mee. En dat denk ik bij mezelf, het zal allemaal wel. Nou goed, en dan krijg je ook nog dit soort verlichting. Dat komt er dan ook ineens zo bij. Hier, kijk. Dat soort verlichting. Ja, dat moet dan sfeer geven, weet je wel. En dat koopt Jut dan allemaal. Nou ja, goed. En ook mij hoor je niet. Ik vind het allemaal goed. Kijk hier bij deze plantjes. Kijk, dit soort flauwekul. Hier. Kijk hier nou. Dit. Wat vinden we daar nou van? Ja, kijk. Het zit dan in die plantjes. Nou ja, goed. Mij hoor je niet. Maar nou is ze gekomen met iets. Vrienden, ik ga het jullie even laten zien hoor. Nou, dan moet je goed opletten. Hier. Goed, ik ga even zitten. Ik ga er even bij zitten hoor. Want dit is er even eentje hoor. Hier. Let goed op wat ik jullie ga laten zien. Tada, daar is die. Dat is de nieuwste aankoop van Jut. Ja, het staat dan ineens in mijn huis. En vrienden, dit is... Kijk nou, het verandert steeds van kleur. Hier, kijk hier. Nou is het paars. Ja, goed bij kijken. Dan is het groen. Dan wordt het rood. Dan wordt het... Ja, pardon zeg. Dat zit dan in mijn huis. Zo, en daar wordt totaal niet over overlegd, hè. Dat is het punt. Ik bedoel, wij mannen, wij denken dat we wat te vertellen hebben. Nee, dit is het bewijs. Dat wij mannen totaal niks te vertellen hebben. En dat ik genoegen moet nemen met dit soort onzin. Ja, dat is hem. Maar het ergste van alles is dat Jut dit ook nog erg mooi vindt. Ja, deze lamp. Ja. Superleuk. Oh ja, hier. Oh, hoor je dat? Superleuk. Al die kleurtjes ook nog. Ja, superleuk. Al die kleurtjes. Nou ja, vrienden, jullie zien het. Dit is dus de nieuwste aanwinst hier in huis. En hier moet ik het mee doen. Nou, tot zover deze huishoudelijke mededeling. Dag.